onze grootmoeder, onze vrienden al die pad uitgebouwd. Wat gehaast het om halleluja die naam van de Heer samen met ons lekker groot te maken. Dat wordt gewaardeerd. Halleluja, van waar eenheid is, halleluja, daar beweegt die Heer. Amen. Ik wil groet onze dienstleier, die mannen van de Heer. Allemaal is gegroet. En die mooie en die gezegende naam van ons Heer Jezus Christus. Nou, ons is bij die woord onder die thema die put. En dat is opgetekend in Genesis hoofdstuk 37. En onder andere gaat het over de story van Josef. En Josef was een dromer geweest. Dat was zijn gave geweest. En vanmiddag heeft hij vandaag baie dingen uitgegaan. En ieder van ons zit met een of ander potentiaal of gave. En baie van ons gebruikt niet onze gave niet. Maar ik wil u vandaag, halleluja, aanraaien. Dat stel het op je proef. Om te werken met jouw gave. Want elkeen van ons, halleluja, is geplaatst hier met het doel. Apostel, ik ga mij nou laten baie vinnig gepreek, die man is zo right zo. En ik ga baie vinnig is. Ik ga baie vinnig is. Die thema die put. En die gedachte rondom die put gaat over Josef, zijn eigen broers. Zijn eigen broers beraam een plan om hem aan die put te gooien. Zijn kleren te skeren en voor zijn pa te zeggen hij is dood. Hoe baie, halleluja, hoor ons van vrienden wat mekaar uitverkoop. Hoe baie daar hoor ons van families wat halleluja geskeer wordt. En dan is het mensen voor wie ze denken, voor wie ze lief heeft, wat je verkoopt. Als je vreemde mensen niet. Die Bijbel praat van zijn eigen broers. Gooi hem aan die put. En hoe diep vanmiddag, als ik en u aan de put. Die mensen, halleluja, met alle manifestaties, wat ons daar heeft vandaag, waar ons is. De reden hoekom mensen die kan bekeer niet, als omdat mensen het in de put gegooid, van zelfbejammering. En botteren vuur moet het die put niet komen, van zelfbejammering. Want niemand gaat bij jou jammer krijgen, zolang als wat je zelf de toelaat dat je die put van zelfbejammering leidt. Als het tijd om uit de put uit te komen. En al manier hoe ze daaruit gaan komen, als ze met jouw knieën gaan buigen. En met jouw tong beleid. Als de Heer gerechtvaardig en getrouw om jou te helpen. Jij is niet vanmiddag te zwak. Jij is niet vanmiddag te veel. Of te ver om uit te roepen. Want hij zei roep mij aan de dag van benauwdheid. Ik zal jou uithelpen. U ziet, halleluja. Waar je daar dan dank ons. Ik is een zondaar. Ik is te veel. Die Heer kan mij niet helpen. Zij, halleluja, zijn een put van zelfbejammering. Nebel in jouw mond. En jij moet uitroepen. Wie wil vanmiddag uitroepen naar die Heer?